Wat doet hij? Goedemiddag dames en heren en super tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe vlog. Mijn naam is Mark. Ik voel een beetje verkouden. Ik ben net wakker. Het is 2:00 in de middag. Ik hoe laat ben ik geslapen? 2:00? Dat ik in slaap viel. Dat is Tommy. Hallo Tommy. En dan hebben we Jerry. Hallo Jerry. Ik ga nog even lekker chillen. Misschien gaan we dat zo nog wel doen. Dan kunnen we even naar de kinderboerderij. Dat zou wel leuk zijn. Als de dieren buiten zijn. Een stukje met de scooter. Dan ben je verkouden aan het worden. Nee, verkouden. Tomme. Zo, ik was even nog spullen klaarzetten voor de livestream van vanavond. We gaan nu even lekker naar de kinderboerderij. Hebben we daar ook zin in? Dus volg mij. Dan gaan we ook naar de kinderboerderij. Even leuk, even iets kijken. Ik heb hier al twee grote dieren hier in de dierenpaleis. Hè? Kijk. Dus Tommy! Hallo. Ja, en Jerry. Hallo Jerry. Maar we gaan van tussen gaan even de scooter pakken. Zo, we zitten weer in de lift. Dan gaan we op naar de brommer. Het zal wel koud zijn. Maar ja, we gaan het kijken. Misschien. Ik heb nog een leuke dietjes in zou zitten. Dan zouden we allemaal wel binnen zitten. Maar we gaan het zien. Zo, scooter staat buiten. En ja, ik was mij al vergeten, dus ik ga ik even ophalen. Hier neem ik boven. Maar ik heb hem al van buiten gezet. Dat is even helemaal. Lekker wachten met voedsel. Zo mensen, we zijn bij de kinderboerderij. Dan gaan we daar even kijken. We gaan ook wat foto's maken. Zal ik dus foto's delen. Op mijn social media. En... ja, we gaan even kijken of de diertjes wakker zijn. Zo te zien is alles binnen. Dat geeft niet. We gaan even gewoon kijken. Oh, ben ik al blij om. Misschien hebben we ook wel wintertijden, als het om 5:00. Maar even kijken bij de diertjes. Oeh, vogeltjes. Vogeltjes. Wat heb je nog meer, man? Wat heb je nog meer? Hallo. Hallo allemaal. Ja, jij bent mooi daar. Daar waren de pakketjes. Hallo. Gaan we naar de andere diertje kijken. Naar de biggetjes. Ja, we gaan naar de biggetjes kijken. Naar de biggetjes hier. Biggetjes, varkentjes, hè? En wat zijn dit ook weer schaapjes? Een soort schaapjesachtig ding. Dat vinden ze lekker, die hooi, hoor. Lekker eten? Lekker eten? Ja. Lekker eten, hè? Ligt hier een kat. Hey, wat is dat? Je ligt lekker te slapen hier. Huh? Nog een kerstdorpje hier. Nog van de winterperiode, denk ik. De kerstperiode. Ik weet niet of je het kan zien. Ja. Geen idee. Oh, dit is gewoon een laapdijken. Misschien. Mooi, hè? Ponies. En daar.
Jij bent mooi. Lekker eten allemaal, hè? Voor mij is het een beetje etenstijd al gekomen. Nu nog wat kaapjartjes in een hokkie. Hey, goeiedag. Hey. Wacht niet! Nee, mijn vriend. Mijn vriend. Mijn vriend. Nee, kijk het niet lekker. Hé, hey, je hebt een mooie baard. Je hebt een hele mooie baard daar. En een sikje, zo hè? Een sikje. Ik zie een konijntje buiten. Gaan we deze kant op. Allemaal kippetjes. Die is groot, hè? Jij bent groot. Normaal lopen die geitjes allemaal hier rond, moet ik zeggen. Maar het, ja. We moeten wachten dat het wat mooier weer wordt. Duifjes. Een duif ook. Dat vindt opa wel leuk. Speciaal voor jou, opa, duifjes. Kijk. Nou, dat waren de diertjes hier. Ja. We staan niet buiten, anders hadden we nog langer kunnen filmen. En sommige dieren waren er niet met de winterperiode, zoals de eekhoorns heb ik niet gezien. Normaal hadden ze ook nog van die wandelende takken. Ja, dat is ook niet. Dus is niet gezien. Dus van de zomer moesten ze sowieso weer een keer terugkomen. Dat was even leuk. Ze hebben nog een kinderboerderij. Daar kunnen we volgende keer ook even heen. Daar hebben ze ook hertjes en zo. Dus dat is ook wel leuk. Dus we gaan nog even denk een stukje brommen rijden. Brommen moet eventjes opgeladen worden. Dus we gaan zo doen. Zo, we zijn even naar het stadsport gereden met de brommer en we gaan eventjes action even kijken naar handschoentjes. Zowel ze kuiten op de scooter. Zo, we zijn in de winkel. Het is lekker rustig. Heerlijk zo. Kijken of we echt handschoenen kunnen vinden. En dan ben ik blij. Zo, we zijn weer buiten. We hebben de action even handschoentjes gekost. En ik zag dit liggen. Ik wil dat we even proberen van de action of dat goed is voor mijn computer. Dan kan ik hem met twee schermen ophangen. En dan doen we... bureau bevestigen. Dat zou heel tof zijn. Dan heb ik tot twee schermen hangen. In plaats van de standaard. Dus geeft heel veel ruimte. Het scheelt heel veel ruimte. Dus let's go. We gaan op naar huis. Ik heb nu dan de standaard gehaald. We gaan hier even wat dingen veranderen. Dus ik ga daar even mee aan de slag. Ik zie jullie meteen. Ik kan je even in een timeline video kan ik laten zien hoe ik dat gedaan heb. Dus we beginnen eerst met alle troepen even op te ruimen. Alles de weg, zodat ik daar mooi kan werken met de nieuwe standaard van de Action. Ik ga de standaard pakken, dus let's go. Handig zo'n robot stofzuimen. Even mijn bureau even stofzuimen. Dat moet wel. Daar valt er niet van af en af. Als goed is. Dus daar gaan we zo bij doen. Dan gaan we het doekje overheen doen en dan gaan we aan de slag met de beeldschermen. Zo, dit is hem geworden. Daar is scherm, scherm rechtop. Anders lukt het niet als die ging staan. Die schuin hier ging elke keer naar beneden. Ik kon niet terugkrijgen. Maar je kon het wel op deze manier, zo staat hij. En het ziet zoveel beter uit. Nog een beetje opruimen. En dan ga ik nu doen. Zo, ik heb volgens mij een beetje alles ingesteld hoe ik denk dat het fijn is. Mijn gamescherm. Ik weet niet of je het kan zien. En dan mijn tweede scherm waar alles op kan zien. Dus de OBS staat aan. Hier staat het geluid. Dat vind ik ook wel handig om te weten. Hoe snel dat toe kan. De chat van Twitch en YouTube. En de alerts die ik binnenkrijg.
een preview van OBS, hoe het eruit ziet en hoe het eruit ziet. Dus dat heb ik zo neergezet. Misschien dat ik het nog wel veranderd, maar nu is het prima zo. Over een uur of twee moet ik gaan streamen, dus dan ga ik het uitproberen of dit zo fijn is. Even drinken. Ja, lekker. Maar het is 7:15 en ik heb nog niet gegeten, dus we gaan even eten. Ik geloof dat ik lasagne of pizza wil. Even kijken. Zo ben ik weer even in de keuken. En ik had even de batterij van de camera even op de lader gelegd. Dus dat koken vul ik nu even met mijn telefoon. Ik ben laatst niet echt van het koken. Ik ben snel makkelijk, omdat ik toch wel best wel moe ben de laatste tijd nog steeds. We kunnen kiezen voor lasagne. Ik heb ook gezien een lekker pizzatje. En hebben we die? Ja, die hebben we. Dus die gaan we lekker opwarmen. We gaan een pizza erin overgooien en dan gaan we, als ik dit doe, is het klaar. Een heerlijke pizza. Wow, lekker. Dan ga ik lekker besmullen. Lekker. Nou, eens smaken. Ik wil dit hier even met de vlog terug te kijken van mij. Ik kan altijd even zo kijken of alles goed geëdit is. De kat. Ik ga zo de kat even filmen. Zo te kijken. Ik snap er niet van. Ik zie mijn buis in het scherm. Dan zou ik even kijken in het scherm. En filmen als je naar televisie kijkt. Wat doet hij? Ik heb alles klaargezet voor de livestream voor zo meteen. Om 9 uur ga ik van start met de livestream. Elke dag om 9 uur ben ik live met een game op Twitch of op YouTube, wat je hebt. Kan je nog een keuze maken en kom gezellig kijken. Daarna ga ik Fortnite spelen. Ik probeer in ieder geval elke avond te livestreamen. Soms heb ik wel wat anders te doen, hè? Dan staat het wel vandaag even niet. Ja, dat. Maar elke dag een vlog. Dat is sowieso. Lekker sowieso volhouden. Dus gaan we ook goed doen. En gaan we even drinken bakken of zo. Koffie zetten was het. Dus gaan we even koffie zetten. Dat is zo. Zo mensen, dan ben ik te lekker Fortnite aan het spelen op de stream. Super gezellig met een duo, Julian. Lekker. Zo, livestream zit er weer lekker op. Ik ga nog even lekker editen. En dan is het weer tijd om naar bed te gaan. Tot zover deze vlog voor vandaag. Heb je genoten? Beloon dan even met een duimpje omhoog. Even te abonneren hieronder, is helemaal gratis. Zet gelijk het belletje aan, dan mis je geen enkele melding dat ik je upload of live ben op de platformen. Superleuk. In ieder geval tot morgen. Om 3 uur zie je mij weer met een nieuwe vlog. Tot morgen.